Welkom bij deel 12 van het Friesland Kiers listloekersdebat. En Joert zullen we het op een hebben over 13 listloekers en hun mening over 2 stellings. En als eerste geven we naar de werindeling van gemeenten. Er wienen eenvarig hier al verkiezings in Friesland. Inwoners van de gemeente Zuidwest-Friesland konden naar de stembus voor een nieuwe gemeente. Dit ontstaan is door de fusie van Snits, Wimbrits, Nijefut, Balzut en Woensradiel. Deze fusie smeert in de landelijke politiek nog heel wat discussie op. Deputaire Galema kan erom mee praten hoe gevoelig uitspraken over werindeling lezen in provinciale steden. Hij moest in zo'n hasten van de orenkant van de vrouw waarom komen om uitspraken die hij dien hier te verantwoorden. Hoe moet het nou verder in Friesland? Want er binnen nog een soort gemeentes die plannen in de kast lezen hebben en oren die drietje oer te blijven. Moet de provincie de komende jaren de regie nemen bij werindeling of het onder gemeentes oerlitten? En maar zien wat er van komt. Ja, hoe moet het nou verder? Dat is de grote vraag. 15 maart komt er het rapport van de commissie Leense Koopmans. Commissie der Wiezen wordt het ik wel neemt. 15 maart, Sjoerd Galema van het CDA. Dat is nooit de verkiezings. Hier het net volle zuiver de West dat het voor de verkiezing zal komen hier. Ja, ik moet dan wel erg oppassen wat ik zeg natuurlijk, want ik mag net meer over de werindeling praten. Je staat als listloeker hè, van het CDA. Dus dat is fijn dat je mij even nog herinnert. Ja. Nou, volle jaren. Ik denk dat het een heel mooi proces is wat er rond wordt, want de commissie van Wijzen die helpt alle informatie bij de gemeenten bij. Er wordt in feite verzamelen van onderop wat de gemeenten met elkaar willen. Wij gaan er vanuit dat gemeentebesturen zo vol mogelijk met hun eigen inwoners praten. Maar hier in de kiezers net weten wat dan die oplossing is. En hier ze hun kiezersgedrag er ook op kennen. Ja, maar de gemeenten besluiten zelf als ze wel of net in een werindeling willen. Dus het van onderop principe dat is er en dat blijft. En vanuit dat perspectief kan gemeenten ik zelf weten. Zeg maar mooi hun inwoners. Kunnen ze de mind opmaken straks dat rapport er leidt. Je hebt 2 keer op een kop gekregen van de provinciale steden. Heb je 2 keer citeerd uit het rapport dat daar komt? Nee, dat zoek wel willen, maar ik heb het rapport zelfs ik nog niet zien. Maar ja, ik heb inderdaad 2 keer op een kop gekregen. Je mag schijnbaar in de provincie net zeggen wat je er zelfs van denken. Nou, dat het even... Jas van der Horst van de SP, wat vind je ervan? Het is gewoon zo van, je hebt 2 mogelijkheden en dat is of de provincie regisseert of de gemeenten gaan het zelf bepalen, van onder en op noemen ze dat. Ja, en dan denk ik van dat meneer Galema daar gewoon vanaf moet blijven. En hier ik het rapport, de uitkomst van het rapport van de verkiezing zijn we al. Ja, zeker. Want dan had je hier, op dit moment, had je er ook echt zuiver over kunnen discussiëren van, nou, wat is nou goed en wat is slecht? Ja, Tom Vermouwelijk van de VVD. Je hebt als VVD vrij vier in die rol van de provincie. Je hebt gezegd als de gemeenten er net echt uitkomen, voor het dadelijk ingriepen. Ja. Hier dat rapport ik wel van tevoren. Ik heb het wel mooi vond, maar het is voor u net absoluut noodzakelijk. Er zijn de laatste maanden van de provincie met wat meer regie vieren. Dat rapport moet u er voor de hand vatten, Jan. Maar daarnaast is er het initiatieven bij de gemeenten zelfs waar komen moeten. En wij moeten dan zien hoe komen die 2 bij elkaar en hoe kunnen we daar op een verstandige manier mee omgaan. Dat is in essentie is dat de functie van het rapport van de commissie van Wijzen. En als je Galema zoals kijk ik het wakker op een kop krijgen, dat hier er een beetje mee te krijgen dat er oordeel hier het u zijn had. Je moet Jereveen net vergeten. En dat wij vervolgens via de radio jaren moesten van ik omarm de Friese meren. Hè, wat wij jaren in de steden net wel mochten. Is dat een beetje dat dom? Dat je een beetje oorskent. Galema? Nee, dat is helemaal niet dom. Als je het over van onderop hebt, dan is de Friese Maren is een mooi voorbeeld waar dat heel erg trot tikt. Het is zelfs zo dat in mijn partij dat een klein beroep op mij dienen is als listloeker van het CDA. Om daar kleur op te bekennen, omdat de achterban in die 2 gemeenten het zelfs zou wel. En daar hekken dus, want de deputaire die had gewoon een ierlandje nu zijn je maar nog niks vinden van die Friese Maren. Dat vonden we wel, maar het mocht niet. Ja, maar even van de zuiverheid, wij zijn als lokaal bestuurders ben we ingericht op het dualisme. Dat is een moeilijk woord, maar dat betekent dat het college kan zijn verantwoording oorlezen onder provinciale steden. Wat had deze mensen nou dien? Die ben dus van u deputeren, maar zeg listloeker waan. Dus geen wonder dat hier een vermenging komt van belangen. Je begrijpt het al. En dus ze rennen op het snijveld. Dus het is makkelijk te zeggen van ik ben Joert, ben ik listloeker. En de andere keer het oor of jelle ben ze gedeputeerd. Ja. Dat maakt de discussie net zuiver. In dit geval is de kar is makken om de gemeenten hier regie innemen te laten. En dat moet ik respecteren. Dus van onderop. Voor u staat het heel duidelijk. Van onderop inventariseren wat de gemeenten willen.
En de commissie die op het moment aan de gang is, uitspreken laten en jaren wat eruit komt. Ja, Galem, als ik van onderop, let de gemeente het eerste maar dwan. Maar als de gemeenten er net uitkomen of toch maar kniepenpunten komen te zitten, wanneer moet de provincie dan wel ingrijpen? Hoe lang moet ze wachten? Nou, dat is precies wat er nou gebeurt. Er komt aanst een visie van deze commissie te lezen. Als het goed is, dan wordt die visie die kan oornomen worden door de provincie, want die opdracht is er net van niks kwam. Moeten we nog even afwachten of we daar als provinciaal bestuur, en dan bedoel ik de hele breedte van de steden, alle partijen met elkaar, met deze visie omeren willen. In ieder geval een grote meerderheid. En dan heb ik een basis om te zeggen van nou, dat wordt het hoornvet naar de gemeenten toe. Dit hebben de gemeenten zelf inbracht. En dit is de, hoe zeg ik dat zeggen, de grootste gemene deler, zodat gemeenten zich herkennen in dit rapport. Er zal altijd nog een beetje oppositie komen, want je kent net iedereen in het zendwan. Daarom is dit zo'n moeilijk dossier. Maar tegelijk denk ik dat we met dit rapport, met deze commissie van Wijzen, de best mogelijke stap dienen hebben om het aan de ene kant het van onderop principe en aan de andere kant de provinciale regie een plak te geven. We zullen eens even jaren hoe de jouw partij niet achter mij staan. Jeroen Tinken, Erik, omdat het wordt. Ja, want ze staan natuurlijk uit de poplin om hierop te reageren. Eerst even naar de FNP, Annetje Toering. Dat rapport hing je hem heel graag zien wilt. Ik vaar een verkiezingstink. Ja, wij hebben heel graag dit rapport zien willen en dat het mij en dat heb je dan net jet dat de mensen zelf die het in de gemeenten wijden, dat die 4 miljoen wordt west hebben. En ik 4 minder hoe naitocht hebben en er nou ik weer net hoe stemmen kennen. En dat is eigenlijk heel iets gegaan. Wat zien we rond om het rapport nog voor de tijd op tafel te krijgen? Nou, dat wordt een hele tour voor de tijd, denk ik. Want, dat ken je ook nog wel. Nou, dat wordt vasthouden, maar dan kunnen mensen er net meer over stemmen en net meer over praten. Het kiezersbedrog? Ja, ik vind dat hier een heel soort misgang is. Ten eerste, van onderen op wordt je jongen als de gemeenten. Wij vinden dat dat de burgers binnen. Daar begin je mee. Het tweede is dat de bestuurskracht is nooit omschreven wat dat nou correct is. Het derde is dat er helemaal geen analyse lijkt van wat is er nou mis met de gemeenten. Waarom moet er eigenlijk weer in deeld worden. Maar dat er eigenlijk van de verkeerde kant begonnen is. En dat was zeggen van waar kan mij waar. En dan hebben we sterk het idee dat er dus toch een plaatsje ergens in de hol van de deputaire zitten had. En dat wij daar net van weten. Ja, je hebt het college een plaatsje in de hol dat het hier om de werindeling in Friesland komt. Het college heeft een plaatsje in de Holland. En ik denk alle Friesen hebben wel een plaatsje in de Holland. Want het is prachtig werk. Ja, maar wat ik van plaatsje heb, dat maakt het niks uit. Maar wat jou van plaatsje hebt, is volle belangrijker. Nee, maar het is een soort gezelschapsspel. Iedereen vindt, nou, wat zusdog en zadog. En dat zijn de plaatsjes die het mensen in de Holland hebben. Maar daar gaat het helemaal om. Het gaat erom dat wij sterke gemeentes hebben willen. Die het voor hun burgers echt wat betekenis kennen. En die gemeentes moeten zichzelf de maat nemen. Dat is het moeilijke. Want het verhaal van wat mevrouw Toering hier heeft, de FNP wil gewoon überhaupt geen werindeling. Want het is een prachtig onderwerp. Ze kennen er gewoon op zijn wijze. En iedereen die wat denkt van nou werindeling, Vierste Grut, die kennen haar daar bij ons. Dus dat is de uitspraak van de kiezers. Ik ga even naar Vrienden Loft. Want Vrienden Loft moet natuurlijk een mening hebben over die gemeentelijke werindeling. Wat voor rol moet de provincie daarin spelen, Stoker? Het is in uw mening net aan de provincie en net aan de gemeente, maar aan de burgers zelf. Referenda? Ja, referenda. Geen werindeling zonder bindend referenda. Dat is uw uitgangspunt. En Lietse gemeenten die hoeven net altijd groot te worden. 40.000 is genoeg. 40.000 is genoeg, zei Vrienden Lofts. Wat zei de Partij van het Noord? Die zei gewoon één gemeente voor heel Noord-Nederland, denk ik, of net? Dat soort net de gekwijze. Nee, wat wij verbinden, dat is 5, 6 gemeentes. Van Friesland, hè? We hebben het nog maar even voor het gemak over Friesland. Friesland, laten we het dan samenstellen. En de grote kernen, die moeten er vooral in stiepen worden, dat die de voorzieningen oerrein houden kennen. Want dat is wel wichtig. En dat hebben de staten en de gedeputeerden die hebben dat compleet erin litten. Dat is de zonde. Maar kunnen ze die regierol alsnog op gaan nemen? Vind je dat? Nou, als ze lef hebben, dan moeten ze dat doen. Hebben ze dat lef? Nee. Hebben ze niet. Ze ronden er al even bij. En dat is de zonde. Dus een referendum? Dus wij staan er weer op achter staan. Want die sterke heren van Jouren. Je kon ze altijd zien op beurzen. Ze werken heel soort samen in het ASA-verhaal. Nou willen ze zin elkaar uitspelen. En dat is de rol van het CDA maar geweest, maar van Sjoerd Galema. Laten we eens even jaren hoe het er vanuit... Ja, dan moeten we beginnen met Sjoerd Galema. Kiezersbedrag, jij hebt het rapport naar de verkiezingen te tillen. Eerst daar jouw reactie op? Nou, ik heb hier best wel een reactie op. Er wordt zo in de burgers geen inspraak. De burgers krijgen alle gemeenten, krijgen alle kans met de gemeentebesturen om nog wat van dit rapport te vinden en om zeg maar, de eigen positie van de gemeente te bepalen. Dus er wordt op geen enkele manier van bovenaf de werindeling opleiden. De gemeenten zijn zelfs zo'n set. Ja, als het dan net meer van onderop is, dan weet ik het niet meer. Is het kiezersbedrag wat je nou die? Nee. Natuurlijk net.
Het is, mevrouw Toring zei, de burgers binnen het jaar. Nou, als jou dat vinden, moet je zorgen dat in een gemeentebestuur de burgers nog aan bod komen. Op dat stuk van zaken ben ik het zelfs wel eens dat gemeentebestuur dat gewoon doen maakt. Even Van der Horst van de SP, wat vind je daarvan? Als de burgers gehoord moeten worden via het gemeentebestuur, nou, dat heeft niks te maken met democratie. En wij vinden van de SP echt herindelingen prima, maar dan wel echt van onderop en dan ook via een referendum. Dus geen knippenpunt, maar vriendenlof dat je meer. Nou, eigenlijk niet, nee. Door krijgen zat ik in gemeenteraadsverkiezingen. Van Maurik van de VVD, wat vind je ervan? Wat mij echt opvalt, we hadden nou een gemeente in wording, de Friese Meren, waarbij de gemeenteraadsverkiezingen voor een part hoe die naaie gemeente gaan. Dus die zeiden wij willen graag fuseren. En ik ga nou een aantal partijen zeiden van het maakt het net uit wat die gemeente gewoon zelfs een inspraak organiseert. Dat wij lezen dus eigen regeltjes daarbovenop. En ik vind het gewoon echt arrogant. We hebben een wetjouwer. En die zei, dit zijn de spelregels voor werkdeling. Dat moeten wij als provincie houden. En daarnaast moeten wij aangaan op degene wat de gemeenten doen. Bij Zuidwest-Friesland wie het verwiet van het had geen onderwerp best van de gemeenteraadsverkiezings. Bij de Friese Maren had het onderwerp best van de gemeenteraadsverkiezings. En de bevolking had kozen voor een werkdeling. En met wij dan zeggen ze, wij willen het nog volle beter, er moet een referendum komen. Ik dacht het net. Op hoge lijst Theo van Del. Even aanjekken bij de VVD. Bij plakken in het Goerien had het ingericht als gemeentebestuur om de burger te hifken. Ik vind ook dat het een verloren kans is van het FNP om nou te komen in de zin van de burger is net jet. Ze bent vertegenwoordigd in haast benij alle gemeentelijke oordelingen. Waarom had ze daar het initiatief net namen om die burger vol op die manier te inventariseren en daar de mening uit te proeven? Dan hebben we deze discussie net gewoon. En dit rolt nou. Efter nijbezoen moet er nog een referendum komen om de mening van de burger te polsen. Het is achter de muziek omblazen. Verst is in elk geval dat het nog heel te tongen losmaken, te werindeling in Friesland. Ik al komt het rapport na de verkiezings. Het is wel degelijk iets wat bij de meesten thuis libbert. Maar we moeten het je behoren omwille van de tijd. We gaan oer naar een onderwerp en dat is de PVV. Die docht voor het eerst mooi onder de provinciale statenverkiezings. Vooral om in de Eerste Kamer te komen. Eerlijk best dan ik nog wel weer. Maar mogelijk worden ze een grutmacht in de Friese politiek. Het worden bijzondere provinciale verkiezings van Tier. Omdat de geerstalling van de Eerste Kamer zelfs ik bepaald wordt door de uitslag. Het kabinet van VVD-CDA, maar gedoogsteun van de PVV, het nou geen meerderheid in de Eerste Kamer. Besluiten van de Tweede Kamer moeten zelfs ik nog door de Eerste Kamer. En de minderheid van het regeer in die Eerste Kamer kan beschutten dat gewoon zaken tjenhouden worden. De PVV van Geert Wilders docht voor het eerst mee onder provinciale verkiezings. En hoeveel stemmen krijgt deze uitsprutsen partij van de Friese kiezer? Nog meer als oorjaren draven in deze campagne dan ik landelijke politici op om stemmen te winnen. Meesten stemmen dan ik op landelijke thema's en weten hasneerd van de provinciale politiek. Ja, voor de weekend kwam de uitslag van een enquête onder 100 Friesen houden. En daaruit die onder oren blikken dat haast de helft van de Friesen het feit dat de PVV maar toch onder de provinciale verkiezingen hier in Friesland absoluut geen verrijking vindt. Ben benieuwd wat de FNP daarvan vindt. Vindt de FNP het geen verrijking dat de PVV maar toch hier in Friesland? Nou, wij zijn voor democratie en het is altijd nog zo geweest dat er bepaalde partijen opkomen als er maatschappelijke problemen binnen. En zo is het ook maar de PVV. Zo'n partij is de PVV voor jou? En zo'n partij is de PVV. Die verrijking dus? De PVV signaleert wel problemen, maar komt net maar oplossingen. En dat is heel spiedig. En boven dat heeft zij dingen in haar programma waarvan wij zeggen van als je mensen kunt sluiten, nou, dan ben wij ik zeg van dat we eigenlijk vinden dat dat net goed is. Ja. Partij van de Arbeid, een verrijking of net dat de PVV maar docht? Nou, ik denk dat de PVV het alle rug en moeite doen, maar ik beschouw het absoluut net als een verrijking. Dus die net te juichen in elk geval? Nee, beslist net. Ben je bang voor die partij? Ik ben absoluut net bang voor de PVV. Waarschijnlijk ik stem bij hem waar natuurlijk. Oh, dat zal feest. Nou, dat zal bang voor. Maar je hebt het correct zijn, de PVV docht net mooi om Friesland. De PVV docht mooi om dit kabinet aan een meerderheid in de Eerste Kamer te helpen. Ja. En het beleid wat dit kabinet verstiert, dat vind ik ongelooflijk slecht en zwak. Dus daar wil ik de PVV hier, ik wil op afrekenen. Ja, ik kom dadelijk bij die PVV natuurlijk, dat snap je ik wel. Het CDA, want nog NWR. Is het een verrijking dat die partij maaidocht in uw mooie democratische proces van die verkiezings?
Nou, in een bepaald opzicht in ieder geval wel. Welk opzicht wel? Nou, dat de PVV toch een aantal zaken op de agenda zetten heeft. Die het misschien wel te lang bagatelliseerd binnen. Die je net op agenda zetten kon als CDA? Nou, het is toch zo. Je moet eerlijk wezen. Er is, de bestaande politieke partijen hebben een aantal dossiers ze net zo makkelijk op agenda zetten wollen. Ja. Dit is de PVV zelf en V. Adema. Wat heeft het CDA lezen in Friesland als politiek issue? Nou, ik wil in ieder geval even zeggen dat we wel degelijk een frisse wind terug de provincie waaien. En dat ik dat ontkent net als ik naar onze kiezers luister en onze mensen werd ik op straat en praat, de Zitsen en Maaikers, dan denk ik dat we maar even afwachten willen hoe dat morgen komt. Ja, nou dat is natuurlijk, de kiezer het laatste woord, maar de vraag wie even is, wat het CDA, wat het de Partij van de Arbeid, wat het de FNP lezen in Friesland, wat Jim wil onderdragen? Ah, er zijn zo volle dingen die wij nog willen aandragen. Wij willen bijvoorbeeld de afval willen wij stopje. En dat ligt er... Hoongelach is jouw deal. Waarom eigenlijk? Ja, mensen mij daarom leidt zien, maar wij vinden dat een hele serieuze zaak. De meeste van Adem maar daar een vraag over stellen. Nou, ik wil nog even één punt van de PVV. Wat heb je gevestigde partijen lezen? In het vorige pad hebben we het gehad over de referenda. Nou, wij willen wel degelijk referenda willen wij houden. En, dat gaat om werindeling? Dat gaat om werindeling, ja. Nou, de CDA? Nou ja, ik wil van Adema wel graag jaren. Er zit 150 tot 200 miljoen Frieske mierskipschild. Gemeentejild zit in die reststof energiecentrale. Dat ding is helemaal veilig. Dat wordt zwier toetst op milieuvergunning. Er staan trouwens in het hele land zat van zulke apparaten. Dus een beetje er staan al veel te volle van die dingen. Er staan alven van die apparaten in het hele land. Maar moeten dat geld met onderzoek is bleken dat er helemaal geen alven van die dingen staan hoeven. De 12 3 is wel genoeg. Ja. De FNP heeft bij de presentatie van het PVV-verkiezingsprogramma zei van het is knip- en plakwerk, ze nemen mooie dingen van uw oor. Dat liet je hem dus gebeuren als FNP. Nou, we laten niks gebeuren. We hebben gewoon zijn het is jatwerk. En we kunnen ons dat wel voorstellen. Want de PVV is een partij die graag in de Eerste Kamer een extra stiepe hebben wil. En extra zitten hebben wil. En dat vinden we eigenlijk wel een beetje kwalijk. Dat eigenlijk de reden is. En dat kun je lezen in het partijprogramma. Dat is voor een heel groot pad jatwerk. Alleen nog... Ik denk dat wij het wat genuanceerder opschreeuwen en dat wij wat meer oplossingen jouwen. Ja, precies, ja. Ja, Konst? Ja, het is heel simpel. De PVV heeft er net voor Siets en Maaike, die heeft er voor Geert, Maxime en Mark. Daar komt het op dat. Maxime. Ja. Adema? Nou, daar wil ik nog reageren. Ik denk dat we wel degelijk voor Siets en Maaike binnen de Partij van de Arbeid. Die had al sinds de Tweede Wereldoorlog had die litten dat ze wel degelijk de laatste jaren net meer van Siets en Maaike binnen. Die zitten er alleen maar voor hun eigen plus. En wij zullen een frisse winter of Friesland waaien. Ja, want Jim willen op dat plus, hè? Ja, nou, dat zou het goed wezen. Als je eindelijk eens een keer met wat verkiezingsbeloften komen, die je nooit komen kennen. Want wat je er nou in steen hebt, Adema, daar weet je zelf van, daar ken je helemaal niks mee. Je neem eens een voorbeeld. Maar leerpaarziekje. Als er één weet wat leerpaarziekje is, althans de riegeljouwing daaromheen, dan ben ik dat. En dat is een belofte die je net nooit komen kennen. Die zet je voor op jouw programma. En daarmee houden je Sietse en Maaike. En alle woorden vriezen gewoon vertlappen. En dat door jou net alleen, dat door de grote blonde leider ik. Dit maakt het een hoop los en dat is alleen nog maar mooi. Andries die het bij jou oren leest, Lucas. Ja, om te beginnen Pieter Adema van de ChristenUnie. Christelijke normen en waarden. Ken je mooi de PVV te voeten? Nee, we kennen net met de PVV te voeten. Dat je als christelijke normen en waarden. We zijn een uitgesproken christelijke partij. Dat nemen wij serieus. En op basis van die christelijke waarden en normen sluiten wij je niet aan uit. Natuurlijk hebben wij als uitgesproken christelijke partij. We zijn geen moslimpartij. Maar we sluiten geen moslims uit. Iedereen in Nederland bij mij dwaan en iedereen is gelijk. Wie hij in Nederland geen tweederangs burgers en eersterangs burgers. En vanuit dat perspectief ken ik absoluut net bij de PVV te voeten. En dat is een heel belangrijk punt. En had het over hoofddoekjes op het provincie, hoe is dat mij net? Jood bent de hoofddoekjes, morgen binnen de hoedjes van de vrouwen die dat teken om religieuze redenen dragen. En de volgende keer is het kruisje wat ik weer spreek op het revers. Als we deze kant op gaan in een samenleving in Nederland, dan ben we net meer die gastvrije samenleving die we altijd in het West hebben. En dat ben mijn christelijke waarden en normen. Dat is mijn christelijke traditie en daar steun ik voor. Landelijk gedoogd, de PVV, het kabinet, maar VVD en CDA. Tom van Maurik, je binnen van de VVD in Friesland. Word je wel maar de PVV verder? Ja, eerst even een oordeel. Ik vind het wel curieus dat de ChristenUnie, die had onder rouwvoeten altijd zijn van wij vinden islam en christendom gelijkwaardig. Het is dan blijkbaar toch de invloed van de PVV-West. Dat nou een lustloeken voor de Eerste Kamer. Zegt, ik had christendom boven de islam te staan. Dus iedereen had onbewust wel een beetje rekening mee. Maar het feit dat oorlog miljoen kiezers op de PVV stemt uit. Scott Jolle. Nee, dat is net precies wat er zijn had. Hij had zijn, eigenlijk wat ik is, ik ben christen, voluit. En wat je dat, ik ga voor het christelijk geloof. En dat is voor mij, dan ben ik dus geen moslim.
En dan is moslim voor mij een oorgeloof en ik hier voor het christelijk geloof. Dat is ik wat... Helder. Nog even waarom naar de vraag van Maurits. Ik was verstandig in een discussie die toch landelijk gaat. Maar zie de PVV om eerder als het gaat om een college hier in deputaire steed, dat je maar inkomen? Nou, Christen en draai ik wel eens, blik nou. Als het eventjes gaat om wat doen we met de PVV. Als ik hun eerste punt pak van die rek. Dat is programmatisch al zanker het verschil. Elke burger die de komende 5 jaar hier volle minder afvalstofheffing betalen, omdat die rek er zit, omdat die 140 miljoen euro. Punt maar even mooi, maar nou even waarom dan mijn vraag. Zul je hem zo meer? Als ik zo naar hun programma net. Dat is duidelijk. Irone Groenveld? Ja, wij ook duidelijk niet. En dan zegt Aardema dat partijen de rek hebben laten liggen. Nou, dat dacht ik niet, hè. Wij zijn een van de felste tegenstanders geweest. Ik vind dat ze dat kapen voor je. En, kapen, gebruik maken van onvrede bij mensen. Die onvrede zichtbaar maken is prima. Maar dan moet je het niet claimen. Moet je jezelf niet aanprijzen als de partij die dat op de kaart heeft gezet. Want dat hebben anderen al gedaan. Ja, Waterlanden van 50PLUS. Neem omering met de 50-plussers in Friesland. Hoe steen je Oosje over de PVV? Nou, 50PLUS is een nieuwe partij, want er moet wat te kiezen wezen hier in Friesland. En we zorgen dat de oude partijen, zoals wij ze nemen, een hele hoop gattenvallen litten hebben. Als je zorgt hoe de opkomst is bij de verkiezingen, als je zorgt hoe ze soms groepen kiezers verzetten in de samenleving, dan denk ik dat het goed is dat er een hele hoop partijen meedoen. En wij zijn het op een aantal punten volstrekt net eens maar de PVV, maar we zijn het op een aantal punten volstrekt net eens maar andere partijen. En dat maakt het ook voor de kiezers interessant om te kiezen. Oké, waarom? Nou, Erik Enema en de jouw partijen achter de keten. Ja, dit roept natuurlijk wel een hoop op. De PVV maakt het een heel soort los. Dat viel mooi, denk ik. Ja, het laat zien dat Sitsen en Maaike inderdaad hun wetje roeren kennen. Ja. En wij meer achter de kiezer net. Wij luisteren naar de kiezer. Ja. Je bent een beetje partij die alleen maar bedoelt wat de kiezers wil. Nee, we hebben wel degelijk een goed programma. De mensen die kennen dat lezen. Dus die een hele goede punten. Ja. Je maakt een hoop los, je maakt een hoop verzet los. Is dat een beetje wat je beëer? Nou, dat beëer je net. Wij maken, dat weet ik net, dat wij verzetloos maken. We zijn heel duidelijk en helder, denk ik, in onze punten. Ja. En de meesten bent daar mee eens of de meesten bent daar net mee eens. En dat is heel mooi. Dan ik blikken maar in die stembussen. We vregen eigenlijk alle partijen eventjes. Is het voor het CDA het maaidwan van de PVV in een eventueel nieuw college een optie? Nee, ik heb het al een paar keer uitsluiten, omdat wij op inhoud nooit bij de PVV komen. Wij zorgen de PVV als gewoon een tegenpartij op een heel soort terrein in Friesland. Dus er is net maar te werken. Maar het ergste punt wat wij aan de PVV vinden, dat is echt dat zij bepaalde bevolkingsgroepen uitsluiten. En wij zijn net van het uitsluiten, wij zijn van het Maaimekor dwan. Ja. Maaimekor in je gemeenschap in Friesland bouwen. Ja. En net de moslims of welke groep dan ik stigmatiseren of eruit. Konst, hoe steen je hem erin? Ja. Had de PVV inderdaad een machtsfactor van belang wordt. Ja. En die kans is natuurlijk best groot. Nou, die kans ieder. Ja. Had mensen in Friesland net nooit denken gaan, dan bestiert de kans dat die PVV hier onverhoopt 24 volle zetels krijgt. Maar disqualificeer je dat een heel soort mensen die vinden dat de PVV een goed programma heeft? Ja, je sluit dus nog. Nee, wij sluiten net een mens uit dat er één je goed is. Nou, als je het hebt over dan sluit je mensen uit. Nee. De vraag, als je een college met een partij vormen willen, is iets oors dan de vraag, als je mensen uitsluiten willen. Mensen uitsluiten ben wij apart op zin. Ik vind dat Friesland een college nodig heeft van partijen dat je het mooi eens willen kennen over een meer skippelijk programma. En wij kennen het nooit met deze partij, met deze list, met deze Friese PVV eens willen over een collegeprogramma. En dat is het grootste punt. Even Peter. Ik denk net dat de FNP het eens weer keer ooit maar de PVV. Dat ze bewaken voor de IC's, ze bewaken voor de Friese vlag op de PVV. We vinden het een onbetrouwbare partij, omdat ze ongestuurd worden uit Den Haag. En wij hebben sowieso al het gevoel dat wij een soort ongestuurd worden door filiaalpartijen uit Den Haag. Dus wij willen de Friesen oproepen om haar verstand te broeken en om goed te kiezen. Oké. Voor Friesland. Dat mag de laatste worden wijzen van dit listloekersdebat. We binnen terug. Wat is een listloekersdebat? 12 debatten die het eigenlijk onbelangrijk. Jij is alle treetje Sjoen, de listloekers. Jij is alle treetje jet wat ze met Friesland voor hebben. Morgen binnen de verkiezings, dan mag je het zeggen. Mijn naam vanuit de hele ploeg hier bij Omroep Friesland. Bedankt voor het zien en een soort wie je ziet. Morgen, daar wens ik een goede jongen nog.